Ruimtegebrek in het Sloeggebied voor nieuwe kerncentrales. Want het wordt behoorlijk druk daar met alle andere energieprojecten erbij. En verder in deze Zeeland nu. Chaos door uitgelopen werkzaamheden. En Zeeuws Kamerlid zelf op de barricades. Goedenavond. Mochten er nieuwe kerncentrales komen in Zeeland, dan kunnen die niet compleet in het Sloeggebied gebouwd worden. Dat blijkt uit berekeningen van stedenbouwkundige Kees Tiele. Volgens hem is er niet genoeg ruimte om alles binnen het aangewezen gebied te kunnen bouwen. Dit is de ruimte die volgens de overheid gebruikt mag worden als vestigingsplaats voor grootschalige energie. Het Sloeggebied. Maar mocht het kabinet besluiten 2 nieuwe kerncentrales in Zeeland te gaan bouwen naast de huidige centrale, dan is de ruimte een probleem. Ik heb daar inderdaad al die andere projecten in verband met energietransitie, dus wind, van zee, heb ik daar ingetekend. De batterijen, de waterstoffabriek. En als je die er allemaal intekent in dat gebied hier zo naast ons, dan blijft er uiteindelijk maar 44 hectare over. De vergelijking is gebaseerd op kerncentrales in het Engelse Hinkley Point, waar op dit moment nog gebouwd wordt. De centrale die daar komt zou vergelijkbaar zijn met de Zeeuwse plannen. Als je naar Hinkley Sea gaat, dan is 175 hectare nodig om het ding te kunnen bouwen. Dus dat is het bouwterrein, inclusief het terrein van de centrales en de omliggende gebouwen. Daar blijft uiteindelijk 115 hectare van over als de bouw gereed is. Dus er is meer ruimte nodig. Kees Tiele is stedenbouwkundige, maar ook verbonden aan Borselen tot de Kern, een groep tegenstanders van de eventuele kerncentrales. Is zijn berekening over de ruimte dan nog wel objectief? Ja, ik heb dit op persoonlijke titel gedaan, dit onderzoek. En ik heb ook dit onderzoek of deze presentatie voorgelegd aan allerlei partijen die belanghebbend zijn in deze. Dus bij EPZ geweest, bij Economische Zaken, bij de gemeente Borselen, bij de dorpsraad Borselen en bij allerlei andere groepen. En ik heb daar ook steeds gevraagd, als er iets niet klopt in deze presentatie, hoor ik het graag. Want dan pas ik de presentatie aan. Dat is op enkele punten wel gebeurd. Maar de grote getallen, daar is dat niet mee gebeurd. Ja, niet genoeg ruimte dus voor die nieuwe kerncentrales in het Sloeggebied. Daar staat verslaggever Remy op, meneer. Remy, ja, moeten die nieuwe kerncentrales nou per se in dat Sloeggebied komen? Ja, je zou kunnen zeggen, ja, ze kunnen toch ook een klein eindje verderop worden neergezet? Ja, dat kan nu niet. Wat de overheid betreft moeten dit soort projecten binnen het Sloeggebied plaatsvinden. Dan is er ook nog de Borselse Volwaardegroep. Dat is een groep burgers uit de omgeving die als het ware mag meedenken. Nou, die zijn heel erg bang voor de extra overlast die bouw buiten het Sloeggebied met zich meebrengt. En zij gaan dus ook als een voorwaarde stellen dat dat binnen het Sloeggebied gebeurt. En de gemeente heeft gezegd, de voorwaarden die nemen wij over. Dus ja, wij vinden dat ook moet gebeuren. Dus dat wordt nog een heel interessant discussiepunt de komende tijd. Maar is er dan überhaupt een oplossing te bedenken? Ja, op termijn misschien wel. Hè. Wat creativiteit kom je in heel eind. Er zitten hier natuurlijk heel veel bedrijven in het Sloeggebied. Misschien worden er wel grotere bedrijven opgekocht, waardoor er meer ruimte ontstaat. Maar goed, dat is echt toekomstmuziek. Dat is iets wat in de toekomst bekeken moet worden. Maar goed, nu ligt er dus een onderzoek. Hè? Te weinig ruimte voor 2 nieuwe kerncentrales erbij. Hoe kijken de gemeenten en bijvoorbeeld ook dan die dorpsraad van Borselen naar dit onderzoek? Nou, de dorpsraad die is heel duidelijk. Die zegt wat ons betreft is het onaanvaardbaar vanwege de extra overlast dat er iets van bouw buiten het Sloeggebied zou plaatsvinden. Dat zou extra overlast qua verkeer en zo opleveren. Ja, en dat willen zij gewoon niet. De gemeente was ook duidelijk. Die zeggen van ja, wat ons betreft staat de leefbaarheid van de dorpen en alle kernen van onze gemeente bovenaan de prioriteitenlijst. Dus ja, wij zitten er ook niet op te wachten dat het buiten het Sloeggebied gaat plaatsvinden. Remy Oppeneer, dankjewel. Chaos en heel veel onduidelijkheid vanochtend bij reizigers op de Zeeuwse treinstations. De werkzaamheden die afgelopen weekend gepland waren, liepen uit. En daardoor reden er vanochtend nog steeds geen treinen tussen Goes en Bergen op Zoom. En alsof dat nog niet erg genoeg was voor de honderden gestrande reizigers, kwam er ook nog eens een keer een storing overheen. Haarlem, Leiden, Maastricht en de Filipijnen. Zomaar een paar plekken waar deze reizigers vanmorgen naartoe wilden. Maar ze gingen niet. Ja, verschrikkelijk. Ik hoorde de trein om 7:44 te halen. Maar ja, die was te komen vervallen. Daar een uur later. En nu ben ik hier beland en nog steeds geen trein. En na 11 uur ook geen bus meer. Want na het werk aan het spoor kreeg ProRail te maken met een storing. Die had niets te maken met de werkzaamheden, maar zorgde er wel voor dat de dienstregeling nog niet hervat kon worden.
Het lukte de NS daarna niet om op tijd alternatief vervoer te regelen. Maar die informatie ontbrak voor de reizigers. Plotseling is het zonder enige verdere communicatie. Nou ja, Magical Mystery Tour, daar gaan we weer. Ja, heel slecht voorgelicht door de NS. De NS had vooraf wel geadviseerd om thuis te werken of te carpoolen. Maar dat was voor deze reizigers geen optie. Het wordt een beetje moeilijk, hè? Helemaal naar Maastricht. Ik heb niet zoveel positiefs voor de NS wat dat betreft. Ja, sorry, dat is niet de eerste keer hoor. Ik ben gewend met die problemen. Toch zat er niet veel meer op dan wachten, de ontwikkelingen checken en vrienden bellen om de reis naar de Filipijnen te redden. Ik probeer nu iemand te bellen die ons weg kan brengen. Maar ja, die neemt niet op, dus dat wordt een beetje moeilijk. En om 12:15 vanmiddag waren de problemen voorbij en reden er weer treinen. De Statenfractie van GroenLinks Partij van de Arbeid die heeft inmiddels vragen gesteld aan het dagelijks provinciebestuur over deze uitgelopen werkzaamheden op het Zeeuwse spoor. Uit foto's blijkt dat er rake klappen zijn uitgedeeld toen de ME vorige week een illegaal feest in Sint Maartensdijk beëindigde. Mensen hebben blauwe plekken op hun rug, armen en benen. Volgens de politie weigerden de feestgangers te vertrekken, maar bezoekers zeggen dat dat echt wel anders zat. Er was al met de politie afgesproken dat ze zouden vertrekken, maar de ME greep toch veel te hardhandig in, zeggen ze. En we hebben het natuurlijk nog eens even nagevraagd, maar volgens de politie weigerden de mensen toch echt om te vertrekken. De ME en de hondengeleiders die waren toch in de buurt, omdat die bij de voetbalwedstrijd NAC-Roda aanwezig waren. En toen in overleg met de burgemeester en officier van dienst is besloten de ME in te zetten. Zeker 40.000 bezoekers waren er deze keer bij het internationale Film by the Sea, dat de afgelopen 1,5 week is gehouden. En dat zijn 5.000 bezoekers meer dan de keer ervoor, meldt een tevreden organisatie. Er zijn meer kaartjes verkocht voor de filmvoorstellingen en ook waren er duizenden mensen voor de strandbioscoop in Vlissingen. Het was de 25e keer dat het filmfestival werd gehouden. De Middelburgse natuurliefhebber Marcel Klootwijk heeft in zijn tuin een mijlpaal bereikt. Al jaren telt hij alle dier- en plantensoorten die in zijn tuin voorbij komen. En nu was daar de 1000ste soort. De 1000ste soort was een lisdodderboorder en dat is een nachtvlinder. En 1000 soorten was altijd wel een soort mijlpaal. Ik had wel zoiets van, als we die hebben, dan dat geeft ook aan dat we gewoon een goede tuin hebben met een beetje rijke biodiversiteit. Klootwijk voert alle soorten die hij thuis vindt in op waarnemingen.nl. Ook heeft hij tips voor Zeeuwen die ook meer diversiteit in hun tuin willen. Laat af en toe wat rommel liggen, wat onkruid staan. Koop vooral inheemse planten en bloemen, want dat werkt ontzettend goed als lokker voor allerlei insecten. En dan bouw je uiteindelijk zelf gewoon een klein ecosysteempje op en dan wordt het wel de moeite hoor. En Klootwijks volgende streven is 1500 verschillende dier- en plantensoorten in zijn tuin. VVD-Kamerlid Jacqueline van den Heel maakt zich hard voor de zorg en de kinderopvang. Maar de afgelopen tijd is daar een speerpunt bijgekomen. Ze zet zich in voor de rechten van de LHBTIQ+-gemeenschap. Een persoonlijk onderwerp voor de politica uit Goes. Het is gewoon wie ik ben. Ik ben Jacqueline en ik behoor tot die gemeenschap en ik spreek me daarover uit. Lange tijd praten ze niet veel over het feit dat ze op vrouwen valt. Dat is na haar entree in de Tweede Kamer in 2021 veranderd. Toen ik in Den Haag was, merkte ik dat bij de VVD ik echt ook gewaardeerd werd om wie ik was als mens. En zij hebben mij toen gevraagd om op Coming Out Day met de regenboogvlag te staan. En toen merkte ik, oké, dus ik kan echt wat betekenen voor die groep. Ik heb nu de positie om dat te doen, dus laat ik die ook pakken dan. Die positie wil ze graag behouden. Ze hoopt na de verkiezingen weer in de Tweede Kamer terug te komen. Er zullen ook mensen zijn die zeggen, de verkiezingen komen eraan. Dit is een punt waarop u zich nu gaat profileren om kiezers te krijgen. Is dat zo? Nee, want ik ben een Zeeuwse met een groot hart voor de zorg en de kinderopvang. En dat zijn mijn portefeuilles en daar ben ik de afgelopen jaar voor gegaan. Maar ik merkte gewoon dat gaandeweg de periode hier en het zelfvertrouwen wat ik kreeg en het voorbeeld wat ik ben voor anderen, ik me hier ook over moest uitspreken. Het praten over het onderwerp is volgens Van der Heel het belangrijkste. Iets wat ook voor haarzelf niet altijd vanzelfsprekend was.
Ik was wel eens wat terughoudend, omdat je dacht, ja, ga ik dat nu zo duidelijk naar voren brengen? Want op zich vind ik liefde voor iedereen en welk geslacht dat dan ook is, maar gewoon. Maar het is, zeker in de hedendaagse tijd, merk je dat het toch weer steeds minder gewoon is en dat er op een andere manier naar gekeken wordt. En juist ook nu in Zeeland, als je ziet het regenboogakkoord wat voor ligt, daar zijn ook niet alle partijen het over eens. In dat akkoord staan politieke afspraken over de veiligheid en emancipatie van de LHBTIQ+-gemeenschap. De provincie Zeeland heeft het regenboogakkoord nog niet ondertekend. Een extra motivatie voor Van der Heel om het onderwerp aan te kaarten. Ik vind wel dat daar waar het kan, je wel even je steun moet laten merken. En dat komt soms in kleine dingen zitten. Mijn hoed op Prinsjesdag vorig jaar, Zeeland en de regenboog. Mijn ketting die ik aan heb. Soms op subtiele manieren praten met mensen. Op die manier meedoen aan een podcast met een K. Dat zijn wel de momenten dat je het kan doen. En dat vind ik mezelf ook wel een beetje verplicht als Kamerlid om dat te doen. Zo hoopt ze dat er opener wordt gepraat over liefde voor welk geslacht dan ook. De dag begon zonnig, net zoals die mooie dagen die we achter de rug hebben. Maar toen kwamen er een paar felle buien met onweer. Daarna trok het dan toch weer open. De temperatuur kwam maar net boven de 20 graden uit. En dat wordt de komende dagen eigenlijk alleen maar minder. Waarbij we dan ook nog eens in de nodige regen op ons dak krijgen. En dat was weer deze Zeeland Nu voor deze maandag. Kijk voor meer nieuws uit Zeeland op onze app en op onze site. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.